1. Het negeren van snurken. Je zou kunnen denken dat snurken normaal is. Je zou zelfs kunnen denken dat iedereen snurkt, of het nu een beetje is of veel. Meestal denken we er niet over na als onze partner klaagt of als we moe en met hoofdpijn wakker worden. We laten het gaan omdat we echt geloven dat het niet serieus is. Het is een grote fout om te denken dat het niets ernstigs is. Een aanzienlijk aantal snurkgevallen kunnen het gevolg zijn van slaapapneu. Deze aandoening bestaat uit een abrupte onderbreking van de ademhaling, die uiteindelijk de bloeddruk aantast. Als deze storing zich nacht na nacht voordoet, kan dit ernstige gevolgen hebben voor je hart. 2. Verwaarlozing van je mondhygiëne. Dit is een belangrijk aspect waar je je in je dagelijks leven zeer bewust van moet zijn. Een tandvleesaandoening kan je hart namelijk aantasten. Parodontale aandoeningen kunnen variëren van een eenvoudige tandvleesontsteking tot ernstigere gevallen. In de ernstige gevallen kunnen deze zelfs tot tandverlies leiden. Je moet niet vergeten dat je mond vol zit met bacteriën. Bovendien kan tandplak of tandsteen in je lichaam terechtkomen, wat tot ontstekingen kan leiden. Als deze bacteriën in je bloed terechtkomen, kunnen ze je hart beschadigen. Vergeet dus niet om regelmatig een bezoek te brengen aan je tandarts. 3. Te veel rood vlees eten. Rood vlees zelf is niet schadelijk zolang je het met mate consumeert. In plaats van te proberen het volledig uit je dieet te verwijderen, moet je proberen te begrijpen dat het een hoog verzadigd vetgehalte bevat dat je cardiovasculaire gezondheid beïnvloedt. Vanwege het hoge gehalte aan verzadigde vetten mag rood vlees niet te vaak op het menu staan. Hetzelfde geldt voor vleesproducten zoals reuzel, worst of vleesproducten gemengd met chemische producten die sowieso al slecht zijn voor onze gezondheid. Zoals altijd is het belangrijk om evenwicht naar te streven. 4. Niet-rokers die met rokers samenwonen, misschien ben je actief, sportief en gezond. Je maakt misschien deel uit van de mensen die goed voor hun gezondheid zorgen, terwijl je ongezonde gewoonten die op de lange termijn negatieve gevolgen hebben voor je hart vermijdt. Maar je zou ook met een roker kunnen werken. Of erger nog, de roker zou onze partner kunnen zijn. In dit geval kun je niet de andere kant op kijken. Passieve rokers ontwikkelen ook een risico op hart- en vaatziekten die in verband gebracht worden met tabak. Dat is precies de reden waarom je altijd moet proberen de mensen die het dichtst bij je staan te helpen om roken uit hun leven te bannen. 5. Geen groenten en fruit eten schaadt je hart. We kennen allemaal wel iemand die altijd zegt, ik hou niet van iets dat groen is en alles wat geen vlees is, is voor mij geen echt voedsel. Echt voedsel is echter het voedsel dat ons gezond houdt, ervoor zorgt dat ons hart gezond blijft, en ons lichaam in balans houdt dankzij de voedingsstoffen die het bevat. Groenten en fruit zijn de basisbouwstenen van een gezonde voeding. Vervanging door junkfood of vlees brengt een groot risico op het ontwikkelen van cardiovasculaire problemen met zich mee. 6. Emotionele problemen beïnvloeden je hart. De problemen die we hebben op het werk, meningsverschillen met onze baas of collega's, spanningen in het gezin, zorgen, levensproblemen, pech, je eenzaam voelen en... Dit zijn allemaal mogelijke factoren. Als je ze meemaakt, kunnen ze soms een ernstige impact hebben op het hart. Stress, angst of ontevredenheid vertaalt zich in hoge cortisolgehalte in ons bloed. Samen met andere hormonale schommelingen kan dit op lange termijn een verwoestende uitwerking hebben op de algehele gezondheid. 7. Problemen uitstellen. Pijn in de borst of arm, uitputting na het beklimmen van de trap, mond- of buikpijn, gespannen nek of kaak, duizeligheid, af en toe flauwvallen, tachycardie en... In veel gevallen zijn dit factoren die verband houden met de lijst van symptomen die optreden bij hartproblemen. Velen van ons hebben echter nauwelijks tijd om een afspraak te maken met onze huisarts. We vertellen onszelf dat het niet meer is dan stress. We negeren onze pijntjes, totdat er iets ernstigs gebeurt. Laten we dit soort situaties vermijden? Laten we tijd aan ons hart wijden en laten we begrijpen dat kleine symptomen een zeer belangrijke rol spelen. Ze waarschuwen ons dat er iets in ons lichaam gebeurt.